Goedemorgen broeders, zusters, vrienden en eventueel bezoekers in ons midden. We hebben net de tekst vanuit het Evangelie naar Matthäus gehoord. En ik wil iets vertellen over de versen 18 tot en met 20 van datzelfde hoofdstuk. Als uw Bijbel bij u heeft, wilt u die versen openen voor u. Nu, er is soms interesse voor de laatste woorden van bekende personen. En boeken zijn ook daarover geschreven. In verband met dit onderwerp, wat was het laatste woord, of wat waren de laatste woorden van bepaalde figuren? En de laatste woorden tonen vaak hoe de persoon echt was, wat belangrijk voor hem of haar was, wat bezielde hem of haar, wat heeft die verteld. En op dit gebied, zoals op vele andere gebieden, toont de Heer Jezus dat hij absoluut uniek is. Hoezo? Wel, hij is in dit gedeelte vanuit de dood opgestaan. We lezen in hoofdstuk 27 over zijn kruisiging. En hier in hoofdstuk 28 is hij terug in leven, net voordat hij terug naar de hemel gaat. En we kunnen dus zeggen, we hebben 2 kansen gehad om zijn laatste woorden te horen. Zijn laatste woorden van het kruis, dat hebben wij ook, de 7 gezegdes in de evangeliën. Maar ook zijn laatste woorden net voordat hij teruggegaan is naar de hemel. Nu, deze woorden zullen niet zijn allerlaatste woorden zijn voordat hij teruggekeerd is, maar wel horen ze bij. En de Heer Jezus zegt hier onder andere in vers 19, ga dan heen, onderwijs al de volken, hen dopend in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest, hun lerend alles wat ik u geboden heb in acht te nemen. Deze zijn onder de laatste woorden van onze Heer Jezus hier op aarde. En hij vertelt onder anderen iets over de doop. Dus we kunnen daaruit stellen dat de doop belangrijk was in de ogen van de Heer Jezus. Meer dan dat, hij wil dat alle christenen zich laten dopen. Dat is zijn wil. Nu, aan de christenen eigenlijk de doop, het is eigenlijk een beetje iets van onverschilligheid geworden. Voor sommigen, ja, ze denken, ja, oké, het hoort bij, misschien doe ik dat ooit op een dag. En sommigen zijn gedoopt en anderen niet, maar dat is vreemd aan het Nieuwe Testament. Bij het Nieuwe Testament ging er ervan uit dat iedere christen gedoopt was. En de titel van de boodschap van morgen is het belang van de doop. Het belang van de doop. Nu, om te beginnen, misschien is het nodig om een korte uitleg te geven. Wat is de doop eigenlijk? Ik wil even een citatie lezen van een ouder catechisme vanuit de geschiedenis van de kerk, maar het geeft een fatsoenlijke samenvatting in antwoord op deze vraag: wat is de doop? En ik lees dat voor. De doop is een nieuwtestamentische verordening, ingesteld door Jezus Christus. Het is voor de gedoopte een teken van eenheid met hem
in zijn dood en opstanding, van het geënt zijn op hem, van de vergeving van zonden en van de overgave aan God door Jezus Christus om zo in een nieuw leven te wandelen. Alleen degenen die zich bekeerd hebben tot God, geloof belijden in onze Heer Jezus Christus en hem willen gehoorzamen, mogen deze instelling rechtmatig ondergaan. De doop moet worden uitgevoerd in water en in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. De eerste uitvoering van deze instelling vereist onderdompeling van de persoon in water. Dus die citatie dat geeft eigenlijk een vrij nauwkeurig samenvatting van wat de doop is. Nu, we zouden over allerlei soorten dingen kunnen praten. De doop heeft verschillende aspecten. En ik noem gewoon 5 hier heel kort. We zouden iets kunnen bekijken of vertellen over de wortels van de doop in het Oude Testament. Nou, sommigen van onze vrienden die voor de kinderdoop zijn, beweren dat de besnijdenis de wortel is van de doop. Nu, eigenlijk, als we de teksten vanuit het Nieuwe Testament die over besnijdenis vertellen, zien wij, ja, dat kan gewoon niet. Colossense 2 spreekt over een doop dat niet door mensenhanden geworden is, of een besnijdenis niet door mensenhanden. Wat u ook mag denken van de kinderdoop, moet u wel toegeven, mensenhanden zijn wel nodig om het uit te voeren. Ja. Waar vinden wij dan wel de wortels van de doop in het Oude Testament? Als we beginnen bij de bediening van Johannes de Doper, merken wij dat hij een oproep gaf tot de mensen, tot hem te komen voor een doop van vergeving van zonden. En de mensen vonden het absoluut niet vreemd om dat te doen. Veel mensen hebben zich dan door Johannes de Doper laten dopen in de Jordaan. Waarom zouden zij het niet vreemd gevonden hebben? Wel, ze wisten waarover het ging. En er zijn heel wat teksten in het Oude Testament die vertellen over wassen, reiniging en verzuivering. Nu, we zouden veel meer op dat onderwerp kunnen vertellen, maar dat lijkt meest waarschijnlijk als de oorsprong of de origine of de bron van de doop in het Oude Testament, niet de besnijdenis. Wassen, reinigen. Dan een tweede aspect we zouden kunnen ook bekijken is de manier om te dopen. Ja, er zijn kerken die hun kandidaten gewoon besprenkelen, nog anderen gieten met een pot, ja. Sommigen, zoals wij, onderdompelen. Anderen doen helemaal niets. Ze geloven niet in de doop. Of ze hebben het gewoon geschrapt. Leger des Heil bijvoorbeeld. Wel, we zouden meer over dat onderwerp kunnen zeggen, maar als we alles bij elkaar nemen, al de teksten die over de doop spreken, de betekenis van het woord, we zien dat eigenlijk onderdompeling de juiste uitvoering is van de doop. Dat geeft een beeld van de symboliek. Vereniging met Christus in zijn dood en in zijn opstanding. Een ander aspect draait om de vraag wie mag gedoopt worden. Nu, de Bijbel is ook heel duidelijk daarin. Diegenen die
zich bekeren en hun vertrouwen op de Heere Jezus stellen. We lezen op de Pinksterdag in Handelingen hoofdstuk 2 dat 3000 zielen, ze hebben zich niet enkel bekeerd tot de Heere Jezus, maar ze hebben zich ook laten dopen. En ze werden toegevoegd aan de gelovigen. In de taal van vandaag zeg maar, ze zijn lid geworden van de kerk. Wie mag gedoopt worden? Enkel diegenen die echte kinderen Gods zijn. Vierde aspect, we zouden kunnen de vraag bekijken, ja, en waarom dopen we geen kinderen? Dat is een uitgebreid onderwerp op zich. Maar ik wil het kort mijn antwoord houden op dat punt. Eigenlijk, er is geen bijbelse basis voor het dopen van kinderen. Het is niet zo dat de doop in de plaats van de besnijdenis gekomen is. De wortels van de doop zijn wel terug te vinden in het Oude Testament, maar eerder in al de rituelen van wassen, reinigen, verzuiveren. In verschillende contexten, niet enkel en alleen met mensen. Dan we zouden over allerlei praktische onderwerpen kunnen bekijken. Een vijfde aspect van de doop. Ja, hoe doet men een doopdienst? En waar en hoeveel water moeten we gebruiken? En welke kledij moet gedragen worden? En hoe oud mag iemand zijn of moet iemand zijn om zich te laten dopen? Allerlei aspecten. Dus het is een vrij grote onderwerp. We zouden al die dingen kunnen bekijken en misschien geeft dat mij stof voor een bijbelstudiereeks over de doop. Misschien, wie weet het. Maar ik wil terugkomen hier tot mijn punt. Deze woorden hier in Matthäus 28, vers 18 tot en met 20, zij horen tot de laatste woorden van de Heere Jezus hier op aarde, voordat hij teruggekeerd is naar de hemel. En die zijn dus belangrijk. Deze woorden hebben gezag. Denk aan de context. Hij is teruggekeerd naar zijn discipelen. Hij is vanuit de dood opgestaan. Hij leeft. Dat alleen geeft zijn woorden gezag. Laat ons daar even stilstaan. Hè? Stel voor, je komt iemand op straat tegen en je dacht dat die dood was. Hoe zou u reageren? Denk even daarover na. Nu de Heere Jezus had gezegd, hij ging opstaan, hij zou opgewekt worden. Maar toch was dat niet direct doorgedrongen bij zijn discipelen. En dus de twijfel bij sommige van de discipelen. Dat lezen we hier in vers 17, daar aan het einde. Jezus was uit de dood. Hij heeft de dood overwonnen dan. Ja, groot onderwerp op zich, heel belangrijk. Dat betekent dat er leven na de dood is. Dat betekent dat dit leven niet het einde is. Dat betekent dat u en ik, dat wij uit deze wereld in leven zullen komen. En wat dan? Ja, dat heeft ook verschillende gevolgen voor ons. Het heeft zeker twee gevolgen. Twee gevolgen die een grote troost moeten zijn voor al Gods kinderen. Een discipel van de Heere Jezus hoeft de dood niet te vrezen. Als ik u zou vragen, bent u bang om te sterven? Ja, ik weet niet wat uw antwoord zou zijn.
Als u antwoordt, zij zijn, ja, ik weet het niet, of ja, eigenlijk wel. Voor een christen, een echte kind van God, een echte wederom geboren christen, dat hoeft helemaal niet. De Heere Jezus, hij heeft de dood overwonnen. Dat is zijn getuigenis. Er is ook een tweede heel belangrijk gevolg. Een discipel van de Heere Jezus kan leven hier en nu met rust van binnen. Ondanks al de stormen van buiten. En er zijn stormen genoeg in deze wereld. We zouden gemakkelijk een lange lijst kunnen maken. Oorlog en onrust en ontevredenheid binnen de industrie, binnen het onderwijs, binnen de gezondheidssector, overal onrust en stormen. Maar de Heere Jezus geeft rust. Ja, al die dingen kunnen we hier uithalen bij gevolg van wat we hier lezen. Maar ik maak hier heel snel 4 punten vanmorgen vanuit deze tekst. Eerst is de Heere spreekt. De Heere spreekt. Het eerste gedeelte van vers 18 lezen wij en Jezus kwam naar hen toe, naar zijn discipelen, dat wil zeggen. En hij sprak en hij spreekt. Dat doet hij. Hij openbaart zijn wil. Hij wil niet dat zijn kinderen in de donker zijn. Hij wil niet dat zij niet weten wat hij wil. Hij maakt het duidelijk wat zijn wil is. Nu, hij heeft dat gedaan door de schepping in het begin. Hij heeft dat gedaan door het levende woord van God. Dat is de Heere Jezus Christus zelf. Toen hij hier rondliep op aarde, sprak hij met zijn apostelen, met zijn discipelen. Maar natuurlijk, de Heere Jezus loopt nu niet rond op deze aarde. Dus hoe spreekt hij tot ons vandaag in 2023? Wel, dat is door zijn schriftelijk woord, de Bijbel, geïnspireerd door de Heilige Geest. De Heere, hij is een God die spreekt. En hij wil zijn verlangens bekendmaken, wat hij ook van ons verwacht. De Heere spreekt. Een tweede opmerking hier is, de Heere is groot. Als we het tweede gedeelte van vers 18 bekijken, lezen wij daar de woorden van onze Heere. Mij is gegeven alle macht in hemel en op de aarde. Nu laat ons deze woorden even tot ons zakken. Denk daarover na. In hemel en op aarde. Waar is er nog? Nou ja, we zouden het kunnen uitbreiden tot het universum, akkoord, maar hemel en aarde. Dat is een brede vlak. Veel ruimte. Veel plaatsen. Veel steden, veel dorpen. Alles op deze aardbol, alles in de mij is gegeven, een beetje macht, nee. Redelijk veel macht, nee. Alle macht. Laat ons dat tot ons echt doordringen. Hij heeft alle macht. En ik moet ook hier iets toevoegen. Er staat nergens in de Bijbel dat hij later die macht weer afgegeven heeft. Nergens.
Mij is gegeven alle macht. En zo doet hij blinden zien, hij doet doven horen en hij doet stommen spreken en zoveel meer. En het is niet voor niets, wij zingen veel over zijn grootheid. Ik noem een aantal liederen met het woord groot in de titel of het refrein of de eerste regel. Groot is de Heere. Nummer 55 in de opwekkingsbundel. Groot is de Heere en machtig in sterkte. 265 in opwekking. Groot is de Heer, hij is heilig en goed. 267 in opwekking. Groot is de Heer almachtig. Nummer 622 in opwekking. We zouden andere voorbeelden kunnen noemen, maar wij zingen over zijn grootheid. Waarom? Omdat de Heere groot is. En machtig, hij heeft alles in zijn hand. Hij is absoluut soeverein. We moeten vertrouwen en rust en vrede daarin kunnen vinden. Tenzij wij zijn vijanden zijn. Tenzij wij geen verzoening met hem hebben. Tenzij wij niet klaar zijn om onze schepper te ontmoeten. Tenzij wij niet klaar zijn voor het oordeel. Maar de Heere is groot en hij wil zijn grootheid uitoefenen om zijn kinderen te helpen. Wel, de Heere spreekt, de Heere is groot. Derde punt, de Heere verwacht gehoorzaamheid. De Heere spreekt hier over verschillende dingen. In vers 19, ga dan heen, onderwijs al de volken, of in de NBG-vertaling, dat is maak discipelen, of maak alle volken tot mijn discipelen. En hij spreekt over de doop. En hij spreekt over het leren volgen in alles. Ga dan heen, onderwijs al de volken, hen dopend in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest, hun lerend alles wat ik u geboden heb in acht te nemen. Wat de Heere gezegd heeft, verwacht hij dat zijn kinderen dat in de praktijk toepassen. Onder andere de doop. Hij geeft hier de opdracht aan de apostelen, het fundament van zijn kerk. Ga onder de volken, onderwijs hen, maken tot mijn discipelen, doop hen. Waarom dopen wij mensen? Wel, wij doen het met het gezag van de Heere Jezus Christus. Het is niet zo dat het gewoon ons hobby is. We maken mensen graag nat af en toe. Ja, dat is het niet. We doen het zeker niet voor de show, om aantrekkelijk te zijn of een beetje hip of cool of wat dan ook. Waarom doen wij wat wij doen vandaag? Wel, we doen het met het gezag van de Heere Jezus. En dat is het principe van Jezus volgen. Doen wat hij zegt. En wij geloven dat wat hij zegt en wat zijn wil is en wat zijn verlangens zijn, die zijn goed. Omdat hij zelf goed is. God is goed, ja, dat is een prediking waard op zich. Maar ik ga even stoppen. Maar wij geloven in hem, in zijn goedheid. Hij wil het beste voor zijn kinderen. Hij wil hen tegemoet komen. Waar u ook staat vandaag in uw leven. In uw wandel met de Heere Jezus, misschien zit u met vragen. Of zelfs met twijfels. Of met angst. Staat u voor een moeilijke beslissing in uw leven? Maakt u zorgen over iemand in uw gezin of in uw familie? Iemand die worstelt met een verslaving misschien? Of iemand die dreigt om in de criminaliteit te vallen, wat dan ook. U kunt deze dingen bij de Heere brengen in gebed.
En hij zal u rust geven, maar wij geloven dat hij goed is. Hij wil ons tegemoet komen om zijn wil te doen. Maar wij vinden onze vreugde en onze blijdschap daarin. Maar de Heer spreekt over dingen en hij verwacht dat die dingen gebeuren. En we zijn heel blij vandaag. Het is een blijde dag voor ons als gemeente. Dat wij onze broeder Jean-Marc mogen dopen straks. En we kunnen horen ook straks iets van Gods werk in zijn leven. Wat de Heer voor hem persoonlijk gedaan heeft. En wat de doop betreft is het een bemoedigend jaar voor ons geweest. Het is onze tweede doopdienst dit jaar. En bij mijn berekeningen, het is lang geleden sinds wij 2 keer een doopdienst op 1 jaar gehad hebben. Heel lang geleden. Ik denk in mijn tijd als voorganger hier is dat nooit gebeurd. Ik zou dat even moeten checken bij de doopregister, dat wel, maar zeker lang geleden. Het is een blijde dag dat we dit mogen doen. Maar de Heere verwacht deze dingen. Wat hij zegt, hij wil dat wij het doen. En het is beter voor ons dat wij het ook doen. De Heere verwacht gehoorzaamheid. En om af te ronden heel snel nu. De Heere belooft grote dingen. Vers 20. En zie, ik ben met u al de dagen tot de volleinding van de wereld. Amen. Nu zie, dat is gewoon een uitdrukking om een beetje de aandacht daarop te focussen. Zie, luister goed. Ik wil iets belangrijks nu vertellen. Ik ben met u. Dat alleen, dat zou mooi zijn voor de apostelen. Ik ben met u. Mijn aanwezigheid, mijn bescherming, mijn genade, mijn vrede, mijn rust. Maar hoe lang? Hoe lang, heren? Hoe lang zal u bij ons zijn? Al de dagen. Al de dagen, welke dagen? Tot de volleinding van de wereld. Ja, dat is lang. De Heere belooft aan de apostelen en aan hun opvolgers, diegenen die het evangelie in de latere generaties moesten doorgeven, in geval dat ze hem gehoorzamen en volgen, dat hij bij hen zou zijn. De Heere belooft dat. Ik ben met u al de dagen tot de volleinding van de wereld. De Heere, hij spreekt hier over dingen die hij in de hand heeft. Dat is ook een bewijs van zijn macht. Brengt mij terug tot mijn tweede punt. De Heere is groot. Als hij zoiets kan zeggen tot aan de volleinding van de wereld, dat is iemand die speciaal is. Iemand die uniek is. Maar de Heere spreekt over deze dingen. Hij spreekt over het leven. Hij spreekt ook over de dood. Hij spreekt over het feit dat hij de dood overwonnen heeft. Hij spreekt over zijn rechtvaardigheid en over zijn oordeel. En hij roept mensen steeds om tot hem te komen. Nu is er iemand hier, u weet niet of u een christen bent. Als ik die vraag aan u zou stellen, bent u een christen? Kent u de Heere Jezus als uw persoonlijke Heere en Heiland? Is er iemand hier en uw antwoord zou zijn, ik weet het niet? Ik zou zeggen, vraag de Heere om duidelijkheid, te tonen waar u staat. U moet uw huidige toestand kennen om eigenlijk een antwoord op de vraag te kunnen geven. Vraag het aan de Heere.
Heere, ben ik uw kind? Heb ik mijn vertrouwen echt op u gesteld? Ken ik uw genade, uw vrede, uw kracht in mijn leven? Er zijn veel mensen die beweren in deze wereld, ja, ik ben een christen. Wat doen we dan? Wel, we proberen een vraag te stellen, dat is een goed idee. Hè? Zie wat de reactie is. Als de reactie een beetje vaag is, ze weten niet waarover je het hebt, dan, ja, dat wekt twijfel. Ja, is die persoon echt een kind van God, of is dat enkel iemand die naar de kerk gaat? Als iemand zegt, ik ben een christen, en dan u vraagt bijvoorbeeld, wanneer werd u behouden? Als die vraag niet zegt, dan heeft u reden om te twijfelen. Ja, waar staat die persoon? Of als iemand zegt, oh ja, ik ben altijd, noem maar iets, ben altijd Rooms-Katholiek geweest, ben altijd protestant geweest. Altijd? Wel, de Heere Jezus zegt, iedereen moet wederom geboren worden. Wanneer is dat gebeurd? En wanneer werd u wederom geboren? Stel die vraag aan een christen, hij of zij, hij zal iets daarover weten wat u bedoelt. Als er iemand enkel een kerkganger is of een beetje interesse voor religie, die zal het niet snappen. Het zal hen voorbij gaan en dat wekt dan twijfel, ja, is die persoon echt bekeerd of niet? Maar is er iemand hier van, maar u weet het echt niet, ben ik een christen of niet? Vraag de Heere om duidelijkheid. En als u nee zegt, nee, ik ben geen christen, geef ik u een duidelijke oproep. Vraag de Heere Jezus om uw zonden te vergeven. Vraag hem om in de stilte van uw hart in uw leven te komen. Om u klaar te maken voor de eeuwigheid. Dat is de belangrijkste zaak die u kunt doen in het leven. Allerbelangrijkste. Ik durf hopen en geloven de overweldigende meerderheid van ons hier vanmorgen. We kennen de Heere Jezus als onze persoonlijke Heere en Heiland. We kennen zijn genade in ons leven. We kennen iets van zijn rust. We kennen iets van zijn vrede. Laat ons ook blijven naar hem luisteren. Blijven hem volgen. Blijven hem gehoorzamen. De Heere spreekt met macht en gezag. Laat ons horen. Laat ons ook doen. Laat ons hem volgen tot de eer en de glorie van zijn naam. Amen. Laat ons bidden. Vader in de hemel, wij danken u voor dit klein gedeelte van uw woord. Woorden die de Heere Jezus gesproken heeft, kort voordat hij terug naar de hemel gekeerd is. Heer, er zit zoveel daarin. Enkel in die paar woorden. Nou, Heere, wilt u ons allen steeds herinneren van uw identiteit, wie u bent, en van uw macht en kracht. Van al uw leerstellingen in uw woord. Heere, geef ons opene oren en harten voor uw dierbare woord. Voor alles wat u tot ons gesproken heeft. Zegen ons dan verder in deze dienst. Wij bidden ook speciaal voor onze broeder Jean-Marc. Help hem straks ook om over u te vertellen wat u in zijn leven gedaan heeft, Heer. Wilt u ons allen bemoedigen en versterken in ons vertrouwen op u. Wij vragen deze dingen om Jezus wil.
en uit genade. Amen. Oké, ik geef het woord terug aan broeder Jeff.